professor Snuip stoot van de beste boot. Hey, de maai die snor snut, wat vindt er nou weer uit? De professor had juster voor het eerst de krontenbalans gebracht. Maar dat voelde hem net ta. Wat een werk. Dat nou had er een extra haan, een motorke en een rede knop aan de fiets maken. Dit lijkt het erop. Nou, nog een beetje uitvinderspoeier erop straaien. Klaar is het. Oh, dat is wat te volle, professor. Nou ja, dan gaat het misschien wel beter, man. Zo, nou eerst maar even sliepen en dan weg maar de kranten aan het werk. Ja. De orenmoes zet de professor de fietsboeten door. Maar de fietstassen vol kranten. Fluitje giet er de boord weer in om een appeltje te halen. En dan zit kou los. Romke stapt door de planken naar boeten. Hij zucht om hem heen. Hé, wat zit daar naast de boord? Het lijkt de krantenfiets van de professor wel. Maar wat zucht dat ding er van achteren nu weer uit? Nieuwsgierig komt er dichterbij. Het is wel een fiets. Ja, dat wel. Alleen de pakjedrager is wat vreemd. Waar zou die ijzeren stangen voor wezen? Ja, zal ik... ja, ik weet het echt net. Romke zucht om binnen. Nee, de professor is er net. Hij kan huis best even een eindje fietsen. Hij neemt de fiets en begint te traapje. Oeh, dat valt net aan. Wat is dat ding zwier? Zo'n er direct versnellings op zitten? Ah, misschien is dat reer de knopje er wel voor. Romke steekt zijn pootje uit en jouwt een klap op een reer de knop. Ja, de fiets begint te trillen. Romke shit hoe de dik. Als er bij een hoes komt, komt er een lange ijzeren stangen uit de fietstas. De haan aan de stangen griept een kranten en smiet het ding in de brievenbus. Dan vlucht de fiets weer verder. Hudder en hudder gaat het. Professor Snoort komt maar zijn appeltje uit de beste waaien. Hij zal op een fiets stappen. Maar wat is dat nou? Help, help! Mijn fiets is voort. Mijn krantenfiets is stil. Help, help, 061. Bel je de politie. Maar dan zucht er nog krekt in de vietten zijn fiets maar Romke de Maldehoek omgaan. De professor begint te draven. Als dit maar goed komt. Als het maar goed komt met zijn uitvinding en maar Romke. Romke fietst en fietst. Het motorke achter op haar fiets draait en draait. De haan aan de stangen smiet de ene krant naar de oren in de brievenbussen. Romke krijgt een zuiver aardigheid aan. Romke! Romke, wacht je bij! Zonder Romke net zo hard! Je kan me ongelukken van! Maar Romke jet niet. Het motorke maakt het zijn leven achter op de fiets. Hij zucht net dat het ding reed wordt. En heel hiet. Het begint hudder en hudder te draaien. De haan neemt hudder en hudder een krant uit de fietstas waar. Pats, daar klapt een krant midden in het gezicht van de burgemeester. Oeps, daar waait een krant in de deftige hoed van vrouw Stiekel. Ploep, bij de bakker ploft een krant in de viever. De groenteman vindt de kranten net in de brievenbus, maar tussen de appels en de pannen. Wat binnen ze alle lelijk. Ze draven achter Romke om maar de voest omheen. Oh, het mis. Heel dan mis. Oh, de kranten vleden me mijn eren. Ik mat van die fiets. Oh. Denk je het mis? Denk je het heel dan mis? Te volle uitvinderspoeier. De motor draait uit. Oh, wat is elke keer lelijk. Ik maak wat van. Draven, professor. Draven als een raket. Maar Romke kan net stapje. De fiets gaat nog hudder. De fietstas maar de kranten is haast leeg. Oeral rijnt het kranten. Romke dacht de poortjes van de eren. Hij wil net meer zien. De fiets gaat op een grote vierverta. Hij hobbelt door het gas. De eindjes spat aan de kant. En achter de fiets draven de burgemeester, vrouw Stiekel, de bakker en de groenteman. En daarachter komt de professor. Het is een hele optocht. En dan zit de fiets maar Romke op een koppenviever in. De oren kan ik net meer remmen. Het wetter spat omheen.
Alleen de professor bloeddroeg. Is alles goed bij die Romke? Goed met mij, goed met mij. Oh, wacht je maar. Oh, wacht maar. Als ik het is een fever ben, dan zal ik... Oh. De professor is al voort. Romke is goed lelijk, dat zit er wel. En de baas van de kranten wil hem echt net meer haar om kranten rond te brengen. Maar dat vindt de professor net slim. Want wat staat er de oren thuis in de kranten? Een foto van Romke op een krantenfiets, maar de professor achter hem aan. Is dat geen gereurd neus?